Wat we dan zullen maken zijn de lijnen die uit de vorm van sterren tevoorschijn komen. Een voorbeeldje daarvan kan je zien. En dan moeten we eventjes wachten. Die lijnen die je zo net in beeld zag verschijnen. Dus die gaan we nu maken. En die maken we ook nog steeds aan in de hoofdcompositie. We vertrekken daarvoor van een solid laag waarop dat we de beweging van de lijn gaan definiëren. En daarna voegen we nog een solid laag toe waarop particular toegepast wordt. En die zal dan de beweging van die voorgaande laag die we gemaakt hebben volgen. Dus ik ga naar het menu en daar kies ik voor Layer, New en Solid. En de naam daar is lijn 1, dus die zal de beweging weergeven. Dat is alles, dan druk je op OK. Die laag die maak je 3D. En we gaan de eigenschap Position animeren, dus ik druk op de letter P om Position weer te geven. En we gaan beginnen op het tijdstip 6:06, want daar gaat de animatie beginnen. En daar geven we position coördinaten mee. Welke coördinaten? Wel, 5 is de eerste, 526 is de tweede en min 44 is de derde. En hiervoor drukken we dan ook de stopwatch in, zodat we met animeren kunnen beginnen. Wat er nu zal gebeuren is dat we een beweging gaan maken. Dat is een horizontale beweging, want jouw lijn beweegt ook in horizontale richting. Dus de enige coördinaat die we zullen aanpassen is de eerste coördinaat en de andere coördinaten blijven voor de rest van de tijd hetzelfde. Dus die 526 en min 44 blijven gelijk. En dan gaan we naar de volgende. Dat is één framepje verder. Dat kan je ook bewerkstelligen met page down. En dan geef je de coördinaat de waarde 205 weer. Ik doe weer page down. En dan krijg ik als waarde 460. Ik doe opnieuw page down. En ik krijg als waarde 660. Ik doe weer page down. En ik krijg als waarde 840. Nog eens page down. En ik krijg als waarde 1000. Nog eens page down. En ik krijg als waarde 1140. Nog eens page down en ik krijg als waarde 1260. Nog eens page down en ik krijg als waarde 1370. Nog eens page down en 1460. Nog eens page down en 1540. Nog eens page down en 1600. En dan doe ik 2 keer page down. 1, 2. Dan krijg ik 1720. Dan doe ik 3 keer page down. 1, 2, 3. En dan doe ik 1830. En dan 2 keer page down. 1, 2. En dan krijg ik waarde 1890. En dan zijn we rond. Dus dan hebben we alle keyframes gezet. We gaan het oogje voor de laag uitschakelen. We hoeven deze laag niet te zien. Ze dient enkel voor de beweging. En dan gaan we de laag ook nog wat inkorten. We gaan hem laten beginnen op 606.
Dus je neemt het balkje vooraan vast. Ik ga wat inzoomen, anders wordt het moeilijk. Hup. En dan laat je het beginnen op 606. En dan gaan we iets verder, we gaan naar 709. En daar laten we het dan weer eindigen. Dus dan ga ik weer wat uitzoomen, dat ik het einde toch kan zien. En dat ik dat kan intrekken tot daar. Hup. Inschuiven tot daar. En vanaf daar ga ik weer wat inzoomen, zodat ik zie wat ik aan het doen ben. Dus mijn beweging is alvast aangemaakt. Die zit in deze laag. En nu moet ik de sterretjes er nog aan gaan toevoegen. Dat doe ik via een nieuwe solid laag, waarop ik dan die CC Particle World zal toepassen. Dus layer, nieuw, solid. En die laag krijgt de naam sterren. En sterren 1 is dat meer bepaald. En dan druk je op OK. We geven deze laag ook meteen als mode. Hier moest ik niet zijn. Voilà, als mode Add Me. Komt meteen heel mooi de achtergrond erdoor. Dat is niet helemaal de bedoeling. En ik ga ook meteen mijn sterren onder de lijnlaag positioneren. Dat is heel belangrijk. Dus jouw lijn telkens bovenaan en daaronder dan de sterrenlaag. En dan kunnen we verder gaan met het effect toe te passen. De CC Particle World zoeken we op in het Effects and Presets panel. En die passen we ook toe op de sterrenlaag. En dat ziet er dan zo mooi uit. En dan gaan we werken in die sterren 1 laag. We gaan die openklikken en we gaan naar de effecten en we gaan naar CC Particle World. En daar gaan we naar de birth rate. Dat is het aantal deeltjes dat er geboren wordt. En die gaan we animeren en daarbij beginnen we op 605. En daar drukken we de stopwatch voor birth rate in en die geven we als waarde 0 mee. Dan zetten we de scrublijn op 6,6, dus dat kan met page down. En daar gaan we de waarde 38 meegeven. Dan gaan we naar 6,15. En daar gaan we op het diamantje voor birth rate klikken, zodat hij dezelfde 38 meekrijgt als bij het vorige keyframe. Dus dat blijft hier behouden. En dan gaan we naar 7 seconden. En dan geven we als waarde 0,7 nog mee. En dan gaan we bij de eerste 2 keyframes nog kiezen met de rechtermuisknop voor toggle hold keyframe. En toggle hold keyframe. Zo wordt die waarde zeker aangehouden. Het gebeurt soms dat hij wil gaan experimenteren met die waarde, maar als je dat aanduidt, dan wordt jouw waarde echt behouden. Dus dat is best wel handig. Dus dat was dat alvast. Als we dat gaan bekijken, gaat dat niet veel spectaculairs opleveren. Je zal zien dat de deeltjes beginnen te stromen. Nog helemaal niet zoals het hoort, maar goed. Dus we gaan de overige instellingen maken. De longevity is hoe lang dat ze leven. Die zetten we op 0,31 neer. Dus dan krijgen we toch al wat minder deeltjes in beeld te zien. Nu, representatief is dat stuk niet. Hier zouden we dat moeten bekijken. Voilà, en daar mindert het dan. Dan gaan we naar het kopje producer. Dat is de emitter van particular.
Dat heet hier producer. En hier gaan we weer die leuke formule ingeven die we vroeger nogal eens zijn tegengekomen. Dat gaan we doen voor position x, y en z, zodat die juist volgen. Dus ik alt-klik voor position x en ik typ in x is gelijk aan, en dan ga ik de pickwip sweepen naar de eerste coördinaat bij position in de lijnlaag. Dus pickwip eerste coördinaat bij position. Voilà, perfect. En verder typ ik dan min discomp wit gedeeld door 2 punt, x gedeeld door discomp punt wit. Dan klik je weg. En de hoop dat je geen fout hebt geschreven, is dat goed. En dan krijg je dit te zien. Ik ga meteen hier starten. Trouwens, en dan krijg je zo'n iets dat door het beeld beweegt. Nog niet helemaal zoals het hoort, maar het komt al wat meer in de buurt. Hetzelfde gaan we doen voor position y en position z. Dus ik alt-klik op de stopwatch voor position y. Ik geef dit maar in. Y is gelijk aan, ik pickwip naar de tweede coördinaat bij position in de lijn 1 laag. Ik typ verder min discomp.height gedeeld door 2 punt, y gedeeld door discomp.width. En dan klik ik weg. En de hoop dat ik weer geen fouten heb geschreven dan. Dan zal ik eens kijken wat dat weer geeft. Wat geeft dat? Niet veel verschil. En dan hebben we position Z die we nog moeten animeren. Alt klikken op de stopwatch voor position Z. Je typt in Z is gelijk aan pickwip verbinden met de Z-coördinaat bij position van lijn 1. Dan typ je in punt, komma en dan Z gedeeld door discomp.width. En dan klik je weer weg. En dan hebben we dit, dat we in beeld te zien krijgen. Dus dat zit alvast goed. Dan gaan we nog wat overige instellingen maken voor de producer. Ik ga deze kopjes wat dicht doen, zodat ik wat meer overzicht krijg. En ik ga radius x instellen. Radius x geef ik waarde 0, dat is de grootte van jouw emitter. Die is nu nog te groot, want je ziet dat er zo'n straal uitkomt, dat is niet de bedoeling. Radius y die geef ik 0,009. En dan heb ik radius z is 0,01. En dat geeft dan alvast dit. Dat was het voor de producer. Dan gaan we nog naar de physics, de fysieke instellingen. De velocity die is behoorlijk hoog hier. Die gaan we inkorten. Dat geeft ons dit. Zie? Dan blijven die deeltjes veel dichter bij elkaar. De gravity, dat is de zwaartekracht, die gaan we er niet laten zijn, dus er zal niks vallen, het blijft op één lijn. En dan hebben we ook nog de resistance, die stellen we in op 3. Dat is luchtweerstand, waardoor dat het ook weer mooi op een lijntje blijft. Ja. En dan heb je allemaal de extras, die hebben wij niet nodig, dus die zetten we op 0. Dat waren de fysieke instellingen. Dan gaan we naar het kopje particle, dat zijn de instellingen voor de deeltjes. Particle type staat nu ingesteld op line, we gaan dat instellen op een faded sphere. Dat zijn bolletjes dan. Dus dat geeft weer een ander effect en ik druk steeds op home, dat is niet de bedoeling. Zo. Dan hebben we de bird size, dat is de grootte als ze geboren worden, 0,057 maken we die. Dat is behoorlijk klein.
En de dead size, die maken we helemaal klein, want daar laten we niks van over. Dat maken we 0. En de maximale opacity die je dan hebt is 100%. En dan gaan we de kleur van de deeltjes bij geboorte nog aanpassen. Daarvoor klik ik op de, ga ik eventjes kijken. Die moet goud zijn. Dat haal ik op uit mijn kleuren aanpassen laag. Dat is hier. Die staat open goud, dus dat is goed. Dus ik ga terug naar hier. De bird color. Ik klik op de stopwatch ervoor. Ik neem de pickwhip en ik verbind die dan met color bij goud. Hup. En dan klik ik weg en dan krijg ik die gouden kleur nu die door het beeld gaat. Daarna heb je ook nog de dead color, die geef je dan een zwarte kleur mee. En dan heb je ook nog de transfer mode die we weer instellen op add. En dan gaan we de laag tot slot nog inkorten. Dus ik ga iets naar omhoog hier onder al mijn instellingen die ik eventjes dicht ga klikken. Ik plaats de scrublijn op 606 en daar laat ik de laag dan beginnen. Zo eventjes inzoomen om te kijken of dat juist is, nog niet helemaal zo te zien. Zo. En dan gaan we naar 709. En daar mag deze laag dan eindigen. Dus ik zoom terug helemaal uit, zodat ik makkelijk bij het einde kan. En tegen dat ik dan terug bij de scrublijn ben, ga ik terug inzoomen. Voilà. Perfect. En dan gaan we het geheel eens bekijken. Hier begint het zowat. En hup. Een lijn die door het beeld vliegt.